de smaak, Bos. Daar heb ik dan ook ruim de tijd voor genomen. Ja, nou zijn ze helemaal naar mijn zin. Tussendoortje en avondeten in één. Houten dief. Die tandjes ken ik. Kun jij hem zien? Jij hebt wat uit te leggen. Dat zou ik ook gezegd hebben. Ik mag wel oppassen dat ik niet te gezond word. Soeptekking Dolly, dit is een hinderlaag. De zon staat zo te bakken dat de muis popcorn wordt. Ja, lekker spul voor bij de film. Even mijn schildje als schaaltje. Hoppakee! Popcorn vang ik in mijn broek. Joepoepoedoede in mijn broek. Joepoepoedoede. Dat wordt feest in de bioscoop. Hallo, met die tomaten kan ik prijzen winnen. Zoveel sap in dat ik er per tomaat misschien wel 2 glazen uit kan halen. Ik zal maar gauw wat extra stokken neerzetten voor als ze nog groter worden. Ah, net op tijd. Kwam nog een paar stokken tekort. Karel, zeg ik het zelf. Mijn tong is zo langzamerhand een stukje leer geworden. Wat
Dat is het sterkste staaltje dat ik ooit van een kikker gezien heb. Kunnen we dan nu een manier bedenken om hier weg te komen? Zulke dingen moet je niet overhaasten. Als jij straks een plannetje gaat bedenken, waar zul je me dan? We kunnen toch wel weer een nieuw huis bouwen? Ik hoop dat ik de kringen van die kopjes uit mijn tafel krijg. Nou, we houden het wel droog. Alleen jammer van je wenkelder. Staat je niet, Sophie? Zij is wel schoon. Daar kan ik nooit zonder hulp uitkomen. Hier, Willy, vang haar. Als je geen kunstgebit hebt, moet het hiermee lukken. Dat zeg ik. Stelletje feestvarkens. Wat zijn we hier? Ik heb geen uitnodiging gehad. Oh, dan weet ik wat ze doen. Ze hebben ons net in bad zien gaan. En dat willen zij nou ook. Maar waarom heeft niemand ze uitgelegd dat een modderbad niet hetzelfde is? Je kunt er niet eens zeepbellen inblazen.